Ja, ik zeg altijd, kan ik niet, dat ken ik niet. What a winner! Mitch Verlee is the world champion. Het handbiken, dat is de Formule 1 van het wielrennen. Je zit laag bij de grond, dus je hebt een hele hoge snelheidsbeleving. Het is gewoon machine. Ja, ik ben geboren met een beperking, fysieke beperking aan mijn linkerbeen. Ja, ondanks mijn beperking is sport altijd een belangrijk onderdeel geweest van mijn leven. Kijk naar de mogelijkheden en denk niet aan die beperkingen. Die gedachte ben ik van kinds af aan al opgevoed. Daar pluk ik nu wel de vruchten van, want dat is eigenlijk precies de mentaliteit die je nodig hebt in de topsport. Er is nog ruimte, er is nog rek, verbetering, zodat ik hopelijk over 4 jaar in LA nog een keer mee kan doen voor die overwinning. Je kunt meer dan dat je waarschijnlijk denkt. Als je juist uiteindelijk de sport vindt, net zoals ik met het handbiken, die je echt leuk vindt, ja, dan zie je, daar word je er ook goed in en dan kun je er veel meer mee dan dat je in eerste instantie dacht.